Rijntje. And Rijntje doesn't know that tomorrow something very special is going to happen. I'm excited. Yeah. Yeah, Rijntje. I hope you like it too. Yes, yes. Oh, I think she likes it. I really don't know. En Boukje, kom eens. Hey Boukje. I think Boukje likes it also. And I think Daisy, of course. Yeah, but I think Yvke will also like it. I don't know if she understands, but I think she likes it. And I like it for Yvke, Rijntje and Boukje. So it's a surprise. Voor straks. And Reisi is here now. Yvke. Ja, nou is hij los. Tjoek. Ja. Oh ja, de vorige. Nou. Deze is mij. Nieuw. Maar wie is het? Het is Tanja Roin. Ja, jongen. Hey, was je nog Wenny? Toch? Oh ja. Ik doe maar een dek op. Kom maar jongen. Yvke en Rijntje binnenkomt zien.
moet er nou om denken dat hij net nooit voorbeen begint. Terug. Dat is nu dan op maat van de dikke merrie. Zo. Nou, sta je erin. That's it. Ik weet wat ik net vertellen. Waarom heeft hem gekocht? Sorry? Waarom heeft hem gekocht? Hier wat erbij. Nee, Goh, meer uitmesten dus. nog meer werk. Nee, ik vind het een leuk avontuur. Reizen vindt het leuk. Piet en Tajarijn. Hey, die ben leuk. Hey. Daisy. En Lenny. En Spidey. Tajarijn. En Spidey. Nog Piet. Nou, kom maar. Reisie. Kom, Piet. Kom maar. Tajarijn, Yveske en Reisie.
Nou, doe maar. Doe maar. Goed zo, braaf. Oh. Yveske. Nou, doe maar. That's strange. Kom. Doe maar. Kom. Kom.